De toekomst van de publieke omroep is joerten bij het mediadebat in de commissie OCMW in Den Haag. Ik Omroep Friesland kwam te praten. En uw verslagjouwer Onno Valkena is er de hele dag al bij. Onno, is dit voor Omroep Friesland een belangrijk debat? Nou, het mediadebat van Joet Gier over de mediabrief van Sander Dekker. En in die mediabrief wordt Omroep Friesland volslijn liekskekelen met alle regionale omroepen van Nederland. Nou, in de regionale omroepen Mottenmijn waar 20 miljoen bezuinigd. Nou, dan zou het voor Omroep Friesland een tour worden om de speciale taken en het volwaardige programmapakket, drama-maatje, squaltelevisie-maatje, enzovoort, om dat overeind te houden. Want Omroep Friesland is de enigste omroep die iets doet in het Friesk, de Tweede Rijkstaal. Ja, en wil er een volwaardig media-onblad bluwen in het Friesk. Ja, dan zou er wat extra's voor Omroep Friesland barremotten. Vinden een soort Kamerleden en een soort politieke partijen. Verschillende partijen hebben de omroep op het algemeen gebracht. Op welke wijze is dat dien? Nou, er waren maar 2 partijen die het Omroep Friesland net neemden. Dat waren de VVD en D66. Maar onder onviering van Tweede Kamerlid Pieter Heerma van het CDA... waard Sander Dekker vregen om met een onvullend plan te komen voor Omroep Friesland. Zo ik extra yield komen moeten voor Omroep Friesland. En dat krijgt Heerma de Roebegoen is geen tafel. Want die maken jij al een moosje over de positie van Omroep Friesland. Die doet met grote meerderheid oornomen waard in de Tweede Kamer. Nou, en Zadwaande begon Heerma de Joet op een eioor. Nou, we hebben als Kamer vorig jaar een motie aangenomen die juist ten aanzien van Omroep Friesland en de positie van de Friese taal een duidelijke uitspraak deed. In de tussentijd heeft de Kamer ook nog een Friese taalwet aangenomen en heeft het rapport van de commissie Hoekstra duidelijk onderstreept dat de positie van Omroep Friesland heel belangrijk is als het gaat om de borging van de Friese taal. De staatssecretaris heeft echter in zijn reactie een vrij summiere reactie gegeven, waar niet uit blijkt dat hij ook echt iets wil doen om het belang van die Friese taal ook via de publieke omroep op te pakken. En daarom heb ik hier in het debat duidelijk gesteld dat ik vind dat hij de positie van de Friese taal moet borgen in de mediawet. En dat hij daar ook de financiële consequenties moet trekken als het gaat om de middelen die Omroep Friesland dan ook heeft om dat waar te maken. Ja, en Onno had staatssecretaris Dekker daar al op antwoorden. Nou, Dekker liet het net echt een soort nocht te hebben om een uitzondering te maken voor Omroep Friesland. Onder druk van de Tweede Kamer had er nog wel een tassissing dienen dat er op een ei naar Sjensel. Maar in het vaste plak vindt hij dat Omroep Friesland gewoon meidwaan moet onder bezuinigings. We moeten kijken hoe we de taken van Omroep Friesland kunnen borgen. Maar waar dat kan op een manier die goedkoper is of efficiënter dan nu het geval is, moeten we die kansen ook niet 1, 2, 3 laten liggen. En ik zou het heel raar vinden als we aan alle regionale omroepen in Nederland vragen om het efficiënter te doen, behalve Omroep Friesland. Ja, is nou wel duidelijk, Onno, dat Omroep Friesland een aparte positie krijgt? Nou, dat moet het komende jaar hier duidelijk worden. Want Roos, dat is de overkoepelende club van regionale omroepen, die had nou een jaar hier de tijd gekregen en ik een opdracht gekregen van staatssecretaris Dekker om een bezuinigings- en gearwerkingsplan te maken voor alle regionale omroepen. En tegelijkertijd zal Dekker zelf zien, in oerlis met de provincie en met het ministerie van Inlandse Zaken, hoe het nou correct moet met Omroep Friesland. Dus er is een liedsopeningje, maar ja, het is nog net klaar. Tegen dank Onno Valkena in Den Haag en let er meer over hoe het mediadebat voor de omroep uitvallen is.